Wist je dat volwassenen zo'n 100 à 125 gram vlees per dag nodig hebben? Het liefst haal je dagelijks je vlees bij iemand met echte vakkennis. Daarom gaan we vandaag langs bij een vereniging voor de keurslagers. Het verschil eigenlijk tussen de slager en een keurslager, dat is wel een zeer groot verschil. Allereerst, onze keurslagers, dat zijn ambachtelijke, gediplomeerde vakmannen. Wel heel belangrijk de dag van vandaag om het hoofd te bieden aan alle uitdagingen die de slagerij met zich meebrengt. Keurslagers die zijn onderverdeeld in regionale werkgroepen. Die regionale werkgroepen is een heel belangrijk punt. Maandelijks komen zij samen om met collega's producten van elkaar te proeven, mekaars producten te beoordelen en op die manier heel veel kennis en ervaring uit te wisselen met elkaar. En dat is toch wel een cruciaal gegeven om als vakman de dag van vandaag samen met collega's ook op die manier bijblijven als het ware. Hè? Welke voordelen hebben de keurslagers door aangesloten te zijn bij de vereniging? Allereerst heb je de voordelen, namelijk het samen ondernemen. Samen ondernemen wordt alleen maar sterker van. Een voorbeeld is bijvoorbeeld drukwerk. Kunt je drukwerk in hogere getalen bestellen, dan worden de kosten ook lager. Dus het is echt wel een pure vorm van samenwerking. Allereerst moet de slager met zijn zaak volledig conform de wettelijke regels zijn. Dat is een evidentie, want anders zou je in principe zelfs geen slagerij mogen runnen. Maar daarnaast moet de slager, in dit geval aspirant keurslager of het lid als het ware, moet eigenlijk een echte verenigingsmens zijn. Willen of de wil hebben om kennis te delen. En als je dat hebt in een organisatie als de onze, dan gaat je ook veel informatie ontvangen van je collega's. En die wisselwerking, dat maakt dat je zeer succesvol kunt zijn.